Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is vrijdag 22 mei 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Sumoharjo ontkent beschuldigingen tijdens openbare hoorzitting. Voormalig minister van Binnenlandse Zaken Bronte Sumoharjo heeft tijdens een openbare hoorzitting van de commissie belast met het horen van politieke ambtsdragers ontkend dat hij opdracht heeft gegeven om buiten de wet te handelen. De commissie hoorde hem op basis van een vordering van een procureur-generaal krachtens de wet in staat van beschuldigingsstelling en vervolging voor politieke ambtsdragers. Volgens het Openbaar Ministerie zijn er aanwijzingen dat tijdens zijn ministerschap personeel, materieel en middelen van het ministerie zullen zijn ingezet voor partijpolitieke doeleinden. Daarnaast zou een bevriend bouwbedrijf mogelijk zijn bevoordeeld bij opdrachten en betalingen. Sumoharjo weersprak de beschuldigingen en stelde dat hij als minister politiek verantwoordelijk was voor het beleid, terwijl de dagelijkse uitvoering bij de ambtelijke leiding lag. Ik heb geen opdracht gegeven om buiten de wet te handelen, verklaarde Sumoharjo tijdens de zitting. Minister Misikaba waarschuwt voor groot personeelstekort door brain drain. De Surinaamse gezondheidssector kampt nog altijd met een aanzienlijk personeelstekort als gevolg van de aanhoudende brain drain. Dat zei minister van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid, André Misikaba, die aangaf dat sinds 2019 bijna 1000 verpleegkundigen de sector hebben verlaten. Volgens de minister zijn tussen 2019 en nu ongeveer 937 zorgmedewerkers vertrokken. In dezelfde periode zijn minder dan 300 nieuwe zorgmedewerkers opgeleid. Daardoor is volgens hem een grote kloof ontstaan binnen de sector. Ondanks de uitstroom is de sector het afgelopen jaar wel versterkt met enkele honderden verpleegkundigen. Die worden opgeleid door het Elsje Flink Seneca College en het Academische Ziekenhuis Paramaribo. Daarnaast wordt een beroep gedaan op buitenlandse zorgkrachten om de dienstverlening in stand te houden. De regering werkt aan structurele verbetering van medicatievoorziening. De regering werkt aan een structurele verbetering van de medicatievoorziening in heel Suriname. Minister van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid, André Misikaba, zegt de beschikbaarheid van essentiële geneesmiddelen voor burgers binnen afzienbare tijd merkbaar zal verbeteren. Volgens de minister is de beschikbaarheid van de medicatie een strategisch vraagstuk dat niet aan het toeval mag worden overgelaten. De regering beschouwt geneesmiddelen als strategische goederen, vergelijkbaar met drinkwater en elektriciteit. Daarom moeten essentiële medicijnen volgens hem onder regie van de staat blijven. Medicatie is voor mij strategisch goed, net zoals drinkwater en elektriciteit. Net zoals wij deze voorzieningen niet uit handen geven, moeten ook essentiële geneesmiddelen binnen de verantwoordelijkheid van de staat blijven, aldus Misikaba.